happy birthday of lang zal hij leven. Happy birthday. Mohammed wil dat we happy birthday voor hem zingen. Ja. Zijn jullie allemaal klaar? Ja. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hipper de piep! Hoera! Hipper de piep! Hoera! Hipper de piep! Hoera! Proficiat, Mohammed. Zeg Mohammed, hoeveel jaar word jij? 4 jaar wordt Mohammed, hè? Proficiat, hè, Mohammed. Dan gaan we 4 kaartjes op de tafel zetten met Mohammed. Eens kijken, hè, Mohammed. Kies er maar uit, zo. 1. 4. Zeg, Vincent, kan jij het licht even uitdoen? Van onze kaarsjes? Dankjewel. Het wordt 4 jaar, hè? Samen zingen voor Mohammed. Jij zit maar iets ervan, hè? Ik zeg gewoon kaarsjes. Kaarsjes, kaarsjes, op de taartje. Blazen, blazen, blazen. Blazen, Mohammed. Nog zo. Nog zo. Nog eentje, hè? Wauw. Mohammed heeft de kaarsjes. Oh, wat moeten we nog maken voor Mohammed? Vuurwerk. Goed zo, we gaan nog vuurwerk voor Mohammed maken. Maar zullen we eerst het licht terug aandoen? Amir, kan jij het licht terug aandoen? Een sterk vuurwerk. Dankjewel, Amir. Oké, zeg. Onze pot. We gaan onze pot pakken. Welke kleur moeten we erin doen, Mohammed? Geel? Of geel? Mama. Welke kleur nog? Amelie? Ja. Blauw. Blauw, Mohammed? Blauw. Welke kleur nog? Nog eens geel? Oh, nog eens geel. Mohammed wil nog eens geel. Zeg, Mohammed, mogen er ook glittertjes in? Glittertjes? Glittertjes? Roze, gouden, blauwe. Oh. Onze pot dichtdraaien. En schudden, hè. Schudden. In onze pot. Schudden. Snel schudden. Heel traag schudden. Als dekseltje er hebben we nog niet geroerd. Nog roeren. Oké, Vincent zegt dat we nog even moeten roeren. Traag. Traag. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Vuurwerk speciaal voor Mohammed zijn verjaardag. Mooie Mohammed. Zeg, Mohammed heeft ook een hele lekkere taart meegebracht. Ja, zal ik ze eens laten zien? Er staat Happy Birthday, muizenklas en een 4 staat erop. Mohammed wordt 4. Zeg, Mohammed, heeft jouw mama die gemaakt? Heeft mama die gebakken? Oh, lekker. Met slagroombloemetjes daarop. Kijk, wat is dat? Dat is een taart, dat is een verjaardagstaart. Oh ja, en niet eten.
Tuurlijk mag je ook eens kijken. Nina. Nee. Je kunt ook Zeg, hebben jullie wel zin in een stukje taart? Het is wel geen taart die we hier kunnen opeten. We gaan ze aan de tafel moeten opeten. Hè? Ja. Oké? Zeg, Mohamed, jij mag als eerste al meekomen. Kom maar, Mohamed.